in hoeverre heb jij je nog zorgen gemaakt dat je deze carnaval wel mee zou maken? Helemaal niet. Nee, helemaal niet. Nee. Nee, helemaal niet. Nee, ja, dat klinkt gek. Jij bedoelt dat ik ziek was? Bedoel je? Tuurlijk. Nee, ja, laat ik het zo zeggen. Het was vorig jaar namelijk nog erger dan nu. Ik ben nu weer gelukkig genezen enzovoorts. Ik heb me daar nooit zorgen over gemaakt. Daar heb ik me nooit zorgen over gemaakt. Het enige wat ik achteraf wel kan zeggen, voor het eerst. Ik heb nu pas, of eigenlijk in 2014, ben ik pas tot de ontdekking gekomen hoe heftig het was. Want het was in 2013 ben ik geopereerd aan prostaatkanker. Maar daarna kreeg ik een burn-out. En dat was op dat moment was het toch anders dan een jaar later. Want het heeft uiteindelijk 17 maanden geduurd. Maar ik heb me eerlijk is eerlijk, nooit zorgen over gemaakt. En gelukkig kan ik het ook vergeten. Moet je je zorgen maken om dingen die misschien gaan gebeuren? Dat heeft natuurlijk totaal geen zin. Ik ben daar vrij nuchter en realistisch in. Dan hoor ik dat wel op dat moment. En dan ga je ingrijpen. Dus nee, zorgen heb ik me niet gemaakt. Want dat komt vanzelf in orde. Je kunt er toch niks aan doen. Ik vergeet één ding nooit. En dat is nog nooit verteld, maar bij deze voor het eerst. Wij hebben natuurlijk sowieso, wij hebben elke dag contact samen. En we doen ook iedere week wel een meeting of zo, of noem maar op. En uiteraard onze optredens, onze business. En Deurzakjes is ook gewoon een bedrijf. Maar dan kwam Clemens bij mij op visite thuis. Of visite, dat mag ik ook niet zeggen. Gewoon op bezoek, een kopje koffie drinken. En dan zei hij tegen mij, en dan mag je hem weer terugpakken. Jij bent er nog lang niet. Jij bent er nog lang niet. Nee, natuurlijk. Het is ook niet, hij bedoelt, het is ook niet niets wat er met je gebeurt. Het is een behoorlijke ingreep en dat kost heel veel tijd. Maar je moet in jezelf geloven in het leven, dat moeten we allemaal. En dan komt het heus wel goed.